Beste VVV'er, kun jij het je nog herinneren? Die fantastische goal van Peter, hier thuis tegen RKC. Die kanonskogel in de kruising. Het was begin augustus 2019. Maar het lijkt zo lang geleden. Het voelt als vroeger. Het voelt als een andere tijd. En dat heeft natuurlijk zijn reden. Want dit seizoen, we mogen het gerust bizar noemen. Voetbal was ineens niet meer de belangrijkste bijzaak van het leven. Die plek nam die verschrikkelijke ziekte in. Als bij, en nog erger, ook als hoofdzaak. Dit seizoen gaan we dan ook niet meer voetballen. Wat ons betreft het enige juiste besluit. Maar dit alles betekent dus wel het einde van dit voetbalseizoen. En dat betekent ook dat we elkaar dit seizoen niet meer gaan zien hier in Covebu Stadion de Koel. Geen gezang meer vanaf de tribunes. Geen opjuttende kreten van onze aanvoerder Danny Post. Geen tactische aanwijzingen meer van Hans. Geen bloktackers van Lee Kettenbol. En geen kanonskogels meer van Peter dit seizoen. Laat ik dit wel benadrukken. Want namens VVV Venlo wil ik jou bedanken voor je nooit aflatende steun. En inzet die je afgelopen seizoen weer voor de club hebt getoond. Zonder jouw bevlogenheid en passie zouden wij als club simpelweg nergens zijn. Maar we zien je volgend seizoen gewoon weer terug hier in de Koel. Samen, juist samen, hebben we er namelijk ook dit seizoen weer voor gezorgd dat we in de Eredivisie blijven. Door te strijden, met gewonnen vertrouwen, vol passie, vol vuur, als één team, een ware vechtmachine, met één doel, winnen en natuurlijk dan ook juichen. En samen, juist dan ook weer samen, gaan we volgend seizoen zorgen dat het ook weer gaat gebeuren. Misschien gaat het een ander seizoen zijn dan anders. Op allerlei fronten. We moeten zelf ook bijzonder creatief gaan zijn. Maar ook samen met jullie. We hebben helaas geen glazen bol waarmee we in de toekomst kunnen kijken. Het enige waar we zekerheid over hebben is dat we op jou kunnen en mogen vertrouwen. En op jouw fantastische steun, betrokkenheid en inzet. Veel dank daarvoor. We zien ons volgend seizoen hier in de Koel. Tot die tijd. Blijf thuis. Blijf betrokken. En vooral, blijf gezond.